iemand aan naar de bibliotheek in Dokkum? Ben je ontstunt, man? Hoe even even zien. Rondje van de zaken. Rondje van de zaken. Draaideur. En de draaideur. Draaideur. Kies je eigenlijk alle kanten maar uit, hè? Ja. Kies je alle kanten. Goedemorgen, een haidij? Een haaien? Vlog! Ik ga samen naar squallen en iemand aan naar de bibliotheek in Dokkum. En dan geven boeken samen en we gaan boekjes zien. Dat is dus leuk en zo. Boekjes bezien, bibliotheek bezien. Hier al naar achter. Ja, maar die de koppeling in, dan rollen ze naar achteren. Nou, op naar de basisschool en dan op naar de piep. De piep. Nou, wel echt super leuk dat ze dat doen van die uitjes met die band naar Big League zoals nou naar de biep. En ja, dat die band ook een beetje kennis maakt met de biep. Ik ga wel eens met zaken naar de biep, maar er ben heel soort band die gaan net naar de biep. Hij zei ik wil boeken natuurlijk op squallen, maar nou, het is zo leuk om even met die band en gewoon echt daadwerkelijk naar de biep te gaan en laat ze al die boeken maar mooi ontdekken. Dus ik dacht eigenlijk van het weer heegt hier dat ik een keer mijn zaken naar de biep ga. En om daar eens even lekker om te struinen. Dus dat hebben we al praten we dat met kwarten ik eens even together dwang gingen. En dan even een leuke boeken uit ziekje. Ik ga nog wat, nou ja, wat dingetjes die ik even dwang wil. Maar even wat retour, ik moet wat invullen. En ik ga wat binnenkrijgen. Dus ik weet het dat jij wel hier wat besteld hebt van de kinderpastegels. Nou, ik wel. Oh, zo mooi. Nou, ik heb 2 setjes kinderpastegels gekocht. Eigenlijk doe ik elke keer sowieso de pastegels. Pastegels broek je altijd wel. Kaartjes is maar krijg wat er is. Maar ik vond deze pastegels echt heel leuk. En wat is er nou leuker dan een kaartje te krijgen en dan mij zo'n mooi pastegel erop. Ik ben voor. En dan hing het er nog wat wask. Dat is haast droeg. Dat ga ik maar even in de hoes hangen. Want ze ben achter nou natuurlijk rond skuren en plamuren en verven en sausen. Dus ik ga de wask nou een beetje over de box heen hangen. Ja, dan is het voor het best staffig. Dus dat wil ik net. Dus dat mag ik haast nog even opvouwen. Oh ja, dan nog iets heel leuks. U scheidt wie in maart jitje. Nou ja, dat hadden we toen een drive-thru party die vanwege de corona. Dus, en ik heb toen een cadeaubon jong voor. Nou, eigenlijk mag ik het eerst even ooit lezen. Een aantal jaren waarom wie kon praten met een goede kennis van u is, van uw scheid, dus je leeft hier. En die zei van, weet je wat ik altijd zo leuk vind? Als ik jitje ben, dan krijg ik van mijn dochter net echt een tastbaar cadeautje, maar ja, iets om herinnering te maken. Dus Big League een uitje naar de bios of naar een museum of echt iets wat ze together doen. En ik denk van, oh, wat is dat ontzettend leuk. Want wat maak je die man, ja, ik bedoel, hij wil dan kepen het wel. En ja, dan ook maar weer een cd of maar weer een dvd of zoiets, dat vindt hij wel heel mooi. Maar ja, ik ga natuurlijk als raakvlak echt het theater. Dus wij hadden organiseren eigenlijk altijd een theatervoorstelling cadeau. Dan zie ik zelf een voorstelling uit dat ik denk van, nou, dat vinden we beide wel leuk. En nou ja, dit hier was dus een beetje oors. Ik hier wel een heel leuke voorstelling show, maar die hield het al uitgesteld. Dus ik zei van, die hoor ik nog even, een slag om mijn arm. Maar daar zou ik graag in, wilde ik een soort van cadeaubon maken. We zijn eigenlijk elke keer volgens mij tot nou naar de lawaai in Drachtenwest. En dan eten we daar van tevoren eerst even wat. Ik is daaronder in de hopper hiet dat. Ik is heel lekker eten. Dus dan eten we eerst keer wat. En dan gaan we naar de voorstelling. En we gaan naar even zien. Daniel was a fan. En dan lees ik correct even voor werd het ook hier. Bloedstollende theaterthriller met Daniel was a fan. In de bloedstollende theaterthriller De Schuldige beantwoordt politieman Oscar Halm verveelt de telefoontjes die via de meldkamer op de politiepost Bijlen binnenkomen. Hij is daar tijdelijk te werk gesteld in afwachting van de rechtszaak wegens een schietincident met zijn dienstwapen. Wanneer Ellen, een jonge verwarde vrouw, hem belt vanuit de auto van haar ontvoerder, komt hij direct in actie. Met alleen de telefoon tot zijn beschikking begint Oscar een race tegen de klok om haar te redden. De schuldige is behalve een spannende reddingspoging ook een pleidooi
voor het overboord gooien van vooroordelen. Op ingenieuze wijze bevraagt de schuldige ons beeld van goed en kwaad. Nou, ik ben heel nieuwsgierig. Ik neem je wel even mee dat ik maar op een paard ga naar de lawaai. Want dat zijn leuke uitjes. Ik kent gewoon heel goed vinden. Echt altijd 4 handen op 1 buik. En echt maatjes, zeg maar. En ja, dit is echt wat wij leuk vinden om te jaren te doen. Dus ik neem je hem daar wel even niet mee. Nou, ik wie eigenlijk wel nieuwsgierig. Nou, die ben gaan dus nou mij squallen naar de biep. Maar ik ben wel nieuwsgierig van, ga je volgens mij een bandjes naar de biep? En gaan we er lekker om struinen? Of gaan we dat nog nooit beduinen? Want dan lijkt het hier wel wat. Dus laat me dat even weten. En ik ben ook nog wel nieuwsgierig van, wat doe je hem thuis om het lezen van de band te bevorderen? Dus lees je hem een soort bij de band en doe je hem dit dagelijks of wekelijks? En wat lees je hem dan graag? Heb je ook nog goede tips van boeken van Ben? Nou, laat het even weten en laat het elkaar dan alweer een beetje stimuleren om echt dat lezen een mooi plakje te geven in het dagelijks leven. Want ja, Ben kunnen echt zo goed hun fantasie in kwijt. En ik denk dat het heel goed is voor de bandjes. Dus ja, ik ben echt van de Frieske boeken, maar echt Nederlandse boeken. Ik ben echt prachtig. Dus laat het maar even weten van wat ben je favoriete boeken. En nou ja, geef me wel eens naar de biep. Laat me dat weten. En of denk je nou echt van, hé, wij gaan eigenlijk nooit naar de biep, maar laten we dat eens beziekje. Laat het me even weten. Een beetje was ik opvouwd, maar dan net alles weer droeg. Dus ja, ben ik eerlijk vrij. Zitten we het helemaal op horen. Ik merk trouwens, Hilde weer van de week in het fit cykeltje in, maar ik merk dat ik zelf echt vol begin te rijden. Een beetje pineholler. Dus ik denk, zolang het Hilde nou nog even koest, dat ik maar correct even de voetjes omheen toch op een bank. Dus ik ben even een bakje thee van mezelf aan het zetten. En even wat fruit, want ik merk toch wel dat ik net super fit ben. Ik haal ook even een testdien, maar niks aan het handje. Gelukkig maar. Maar ja, je merkt het toch wel, je wat begint te proesten met de kuchel en dan in openbare ruimtes shut hij er in je voet. Dus ik denk, maar toch maar even een testje doen. Ik viel me nog net de eerste ziek, maar ik net topfit. Gewoon een beetje de size van je wat vol en wat snatterig, gewoon een beetje bleh. Dus nou ja, ik hoop dat Hilde gewoon nog even, ik denk dat hij nog wel yellow, ik trek die koest, dat ik correct even in het chill kan. Dus dat ging ik even aan. Want ik wil jou natuurlijk wel voort. Dus ik maak nou even een biet tanken en dan kan jou maar eens uit op een paar. Zo, beentjes omhoog. Ze zei dan toch echt van als de baby slipt, dan was zelf ik even naar de Delia. Nou, ik doe het net heel vaak, maar ik ga toch even aan. Ik ga even see you later. Nou, al iets knipperen gaat me goed in. Ik ga inmiddels zaken uit squallen halen. Die wordt het met Ivan. En ik ga alleen wat boodschapjes halen. Brokjes. Ik ga hier even vragen van wat voor brokjes op de puppy hier en het wind is. Dus die ga ik even ophalen. Dan krijgt er een mooi lekker hetzelfde wat de dek krijgt. Eerst ik thuis en dan kan ik het aanmengen met wat we zelf willen. Dus dat is wel handig. Ik zet de boodschapjes even op romje. Hey daar! Ik ga nog een uitnodiging voor het consultatiebureau van Hilda. Even zien. Op verschillende momenten kijkt GGD Friesland samen met u naar de gezondheid en ontwikkeling van uw kind. We nodigen u en uw kind daarom uit voor een afspraak met het consultatiebureau. Oké. Verder nog bijzonderheden? Nee, geen prikkel. Zo, die jongens hebben drinken gewoon en wat lekkers. En we moeten nu even naar Boeten. Aan een voetbalje en zaken we de stien van boeken krijgen. Hier van Charlotte. Nou, ze ben van mij opdraft. Oh, daar is ze. Gaat de bestuur bij de auto maar. Ik ben ontstunten. Even zien hoe dat gaat. Ben je ontstunten, man? Laat me eens even zien. Oh ja! Dag, hè. Nou, zaken worden dus Ivan even de stiertje letten. Heeft van boeken. Zullen we eens even zien letten? Wat doet er hier dan? Den. Ja. Oh! Pak hem dan, Saar. Pak hem dan. Yes, hebben ze. Ivan, kom!
De guiden ben ik wel los, zaken. Ja. Ik ben kom. Oh, dit is ze. Mooi bakken, hè? Ja. Een hoenenpootje en een hartje. En van waar zou deze stielen hebben? Van Daisy. Ja, mooi Daar getingstje. heb je naam op. Nee, ik heb hem nog wel een keer doen, zaken. Dat is wel leuk. Nou, je maakt de goals bij een reis hebben, die weer een opvallend, hè? Kun je mooi voetballen? Zal ik zien dat ik de guiden weer in de kamp krijg? Die ben weer uit, Wat nou. wil je hem helpen? Mij wel. Geitjes toch. Hoe ben die eruit kwam? Ah jongen, die springen van mij gewoon door de hekken heen. Van maar even een stroomtritje bovendel. Oh, dit kan je zeker om hem. De jongens wonen uit eiland en die gaan voetballen. Goals met zijn reis zetten, maar dat rijden ze wel op. Dan ga ik eerst een bakje koffie. Ik zag zien wat er is wennen hoes. Ildo had zin in wat, dus die krijgt eerst even wat te eten. Want Jelke gaat aan mijn mem en mijn zaak eten. En ik ga mijn huisheid op een struin. Wij gaan naar Drachten naar Lawaai, dus daar eten wie wat. Even de holle en het hier even in de pronk. Dus ik ga naar die kant op. Ik wacht op zijn die zoom oppikken. We zijn in Drachten, bij de Lawaai. We gaan eerst wat eten en dan aan... Misschien wat het is. Heb je een idee? Ik heb geen idee. We laten je maar aannemen weten hoe het eten smaken gaat en wat we van het stuk voelen. Leuk. Ja. Rondje van de zaken. Rondje van de zaken. Draaideur. En de draaideur. Een draaideur. Kies je er alle kanten maar uit, hè? Ja. Kies je er alle kanten op. Kies er weer uit. Kies er weer in. Ja. Heren. En wij komen weer bij. En we gaan weer En heen. we gaan weer over heen. Zo zullen we erin maaien. Zo wat speeltje net om aan te denken. Nog weer daar. Maar naar de andere kant, daar is de hopper. Die is lekker eten. Ben je bezig? Of ben je het jaren? Nee, is net laatst. Nou, we gaan lekker eten hoor. Het weer goed. Ja. Wie een haste tiert vergeten. hè? Kipsaté. Kipsaté en sucade. Ja. Ja, maar wie een haste laat, want wie een zo'n klets, de tiert geeft het snel. Maar we zitten nog in de zaal en ja, kom maar bij. Ja. En wij zijn benieuwd hoe het is. Dus we laten je maar aan weten. We gaan goede boren, dus het moet goed komen. We gaan kijken naar de voorstelling West, De Getuigen. En wat vond jij ervan? Ik vond het wel heel indrukwekkend. Ik vond het best wel leuk. Die acteur, dat zat wel Ja. geweldig. Ja, Ja, goed die dat wist- ik inleven. Is die helemaal alleen nog op het podium? Ja, maar ik beleefde het ook wel echt. Ja, ja. En let het nou zo wezen dat ik, ja, eigenlijk weer dat aan de ene kant wel jammer, maar aan de andere kant ook wel weer grappig. Ik wist ook wat verder liedje, maar ik heb vorige week de film zien. Hetzelfde verhaal. En die kist vinden op Netflix. Dat heet, die film heet The Guilty. Dus als je denkt van, hé, wie ben ik nieuwsgierig naar het verhaal, dan kan je die even zien. Maar de voorstelling is ook zeker de moeite waard. Dus De Getuigen heet het. Met Daniel Bossevlag. En nou, we gaan een schitterende jongen gewoon. We gaan lekker uit eten west. Een mooie voorstelling gewoon. Wij gaan nu op naar huis. Hey, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. Hey, onder naar het chitvlog. Doei doei. Maar even er nog uit. Ja, daar gaan we. Daar gaan we. Ja.